toujours avancer, avancer. Welke moeder heb ik nog niet gebeld sinds ik werd begonnen? Mama Hélène. Moeder Hélène. Ik weet niet of ze dit al heeft gezien. Ik weet niet of ze heeft gezien wat ik heb gezien. Wie nog meer? Moeder Afo. Ik moet haar dit doorsturen. Ze moet dit echt zien. Oh, ik moest echt ophouden. Wat is dit nou weer? Wat zie ik hier nog een keer? Hé? Wat hebben we gedaan? Dus alles wat ik hoor is waar. Dus wat die man uit Frankrijk zei is waar dus. Mama. Die bonen sinds ik bezig was. Ik kan het niet zitten leggen zodat ik geconcentreerd kan zijn. Het duurt ook zo lang. Deze bonen. Hey, dit moet echt naar moeder en niet sturen. Waar komt dit nou weer vandaan? Wanneer hebben ze het geplaatst? Middernacht. Hoe laat is het nu? Als ik klaar ben met kijken naar dit, dan ga ik naar het volgende kijken.
Oh mijn god, die bonen. Oh, de bonen zijn verbrand. De bonen zijn verbrand. No. Waar is deze vrouw? Bianca! Kom. Mais où sont ma biscuit? Maar het ruikt toch naar bonen? Deze vrouw luistert niet. Bianca! Bianca! Nazali. Ik ben Bianca. Waar was je dan? Ik ruik je naar bonen. Ziki na onka mukie. Het is alleen een klein beetje verbrand. Bianca. Jij ook, hè? Maandag heb je die bonen al verbrand. Mercredi, aussi fumbwa. Woensdag heb je die voetbal verbrand. Vendredi, soso tumbaki na furu. Mote ngepe la babrand. En ook die kip, die heb je ook verbrand. En die soso, Bianca. Nu ook, Bianca. Onjiste osala nini? Maar wat doe je dan verkeerd? Hè? Oka no sani? Hè? Wat was je aan het doen? Goed na. Het was niet mijn schuld, het was schuld van YouTube. Schuld van Yo, YouTube. kama YouTuber? Ben jij een YouTuber geworden? Hè? Hè? Comment on na YouTube? Ngabe na yebite makeso kopena dimnaki na comprendre peut Ik weet nog niet, ik had die vuur laag gezet. Odimneki faut ya YouTube na osala nini aussi? Dus ik vraag eerst, geef dat het de schuld is van YouTube, maar waar was je mee bezig? Ja, no, yoki ba oso. We waren gewoon aangebeld. Hey, mama, fo. Moeder af. Hey. Raak me niet aan, raak me niet aan. Raak me niet aan. Raak me niet aan. Je zoekt echt mijn hoofd, hè? Je komt in mijn huis. Hetgene wat in mijn huis gebeurd is, heb je gepost op YouTube. Wat gebeurt er met jou? Moeder Rafo. Wat is er? Jouw vrouw, ze is naar mijn huis gekomen. En ze zei dat ik wat groenten kan meenemen. En ik had een kleine discussie met mijn man. En ze heeft dat toen geplaatst op Facebook. Bianca. Hoezo ben je zo? Is het een toneelstukje wat deze mevrouw nu aan het zeggen is? Ik snap haar ook niet. Ik heb haar geholpen. Met wat heb je mij geholpen? Dingen wat ik ik plaats het. Zodat iedereen kan zien misschien zodat ze weer bewust kan zijn. Dit is echt stommiteit. Dit is echt stommiteit. Je hebt haar geholpen, want jij bent van de sociale dienst? Nee, maar waarom heb je haar geholpen dan? Heb ik jou gestuurd? Ze heeft groenten, ze heeft kip gegeten. En nu heeft ze mij op YouTube geplaatst. Heb ik haar gestuurd om mij op YouTube te plaatsen? Bianca, na zo comprendre aide wano idee. Hoe heb je haar Mais je peine à zo comprendre yete. Maar ik begrijp ook niet. Wat is er? Ik ging naar huis. Ze was zelf precies met de man. Maar wat zit dan daar? YouTube. Moeder, zit even. Vergeef haar, moeder. Zie je deze vrouw? Ik weet het niet. Ik kom van werk en ik zie dat ze de bonen heeft gebracht. En dat was maandag ook al. Woensdag ook weer. Vrijdag ook weer. Dus vandaag vrijdag. En ze hebben zelfs ben ik gekomen. En dan zijn die bonen weer verbrand. Dus daarom vroeg ik haar, hoe komt het dat die bonen Een vrouw kan niet zo zijn. Het is niet normaal, een vrouw kan niet zo zijn. Een vrouw kan niet zo zijn. Bianca. Een vrouw die zo dom is. Bianca. Ik wil echt begrijpen, hè, moeder. Ik zie dat jij naar de kerk gaat, hè? Elke dinsdag. Ja, wij gaan naar onze groep van gebed. Oh, we hebben bijbelstudie. En dan nog vast hier erbij. En elke zondag ga je naar de kerk. Maar Bianca, maar ik begrijp het niet. En hetgene wat je me wilde helpen is dat met bijbelstudie. Te ape koma oleka na ona ba YouTube it. Eza matea mo mara benga na zo te. Nou, als je wilt preken, niet aan de hand van mij.
Als jij stom kan doen, als jij dom kan, ik kan nog meer dom doen dan jij. Ik begrijp het niet. Ik moet echt jouw pastor Ik weet niet. Er wordt geklopt. Er wordt geklopt. Hoe gaat het, moeder? Ja, ik ben blij. Lang geleden, hoe gaat het met jullie? Hoe gaat het met jullie? Moeder Bianca gaat goed. Bianca, ze zoeken je bij moeder. Wie is dat nou weer? Waarom vlug je? Heb je een probleem met haar? Moeder Gili. Wat doe je schijnheilig? Kijk. Mama, nini yango lisusu? Want als een water Kom ik aan die baas binnen als ik op PT. ik weet niet wat, ik heb echt pech. Wat is er? Aan de hand. Wat zoek je in mijn leven? Nini yango lisusu? Wat is er nou weer? Je vraagt aan mij, weet je niet wat je hebt gedaan? Je gaat naar de kerk en je volgt de preek van de pastor. En dan zeg je, dus hetgene wat de pastor heeft gepreekt, ging zeker over mama Gili. Nazo comprendre bino te po nazo mikitisa na ndako na Snap je niet? Het is volgens mij omdat ik mij geloof te verlagen in mijn huis. mikitisa na ndako Het is omdat ik misschien aan het verlagen bij mijn eigen huis. Als ik mijn huis verlaat en hier kom, e bongo makampase Maar wat die pastor alobaki ya sola ngana alobaki yango na yebisi yo natindaki yo ik heb het is waar, want daarom heb ik het naar jou gestuurd. jullie pastor. De Bijbel zegt hè. Daarom ben ik hier gekomen om je te waarschuwen. Laat mijn naam met rust uit je mond. nasala ipe mabete Ik heb ook niks verkeerds gedaan. edaki yo kaka Ik heb je alleen geholpen. Je bent geen God. Ben jij om mij te Mama helpen? Gili. Mama Gili. Mama Gili, Mama. vergeef mijn moeder. Bianca. Bianca, Oh, deuxième dossier. dit is al de tweede dossier. Si vous avez avant tout là, tout le monde a combien? kuna mama Chantal kutu natindeli ye makambo namonaki te Moeder Chantal, ik heb mij niet gestuurd wat ik Voisin à Bakiti, lobe mataki awa. En ook al... Ovandi likolo, ozo filmer, bakamunyonso, bakliyanso bazoya wana otie na soki na Facebook. En alles heb je gedeeld op Facebook. Finalement Bianca. Maar hoe dan, Bianca? Namoni il faut passer la délivrance. Maar ik zie echt dat je bevrijding nodig hebt. Is dat normal Het te? is niet normaal. Pourquoi vous avez un problème et nyonso? Hoezo heb je telkens problemen? nani lisusu tozoyamba te Wat is er hier? tozoyamba te We ontvangen niemand vandaag. Shalom, shalom, moeder. ezali Ja, shalom. Shalom mama. Shalom, moeder. Moeder Gili. Ik zocht moeder af voor zien. Ze zegt ze was hier gekomen. Ik kwam bij moeder Bianca. En ze zag dat ik voetbal had gemaakt. En ik en mijn man hadden een kleine discussie. En dit heeft en dan ben ik hier gekomen. Amemela inga fumba te mama. Vreedzak die je bent. Geliefde, halleluja, luister. Ik kom deze flyer brengen. Want we hebben een grote dag. De thema is zoek vrede. Met heiligheid. Zonder heiligheid kan niemand God zien. Moeder Bianca zoekt vrede. Zoek vrede met alle moeders hier. Het is heel belangrijk. Recherchons la paix. Zoek vrede. Bien-aimés, recherchons la paix. Geliefde, zoek vrede. Recherchons la paix. Zoek vrede. Recherchons la paix, les filles de Dieu. Zoek vrede, dienaar van God. Recherchons la paix. Zoek vrede. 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 Recherchons la paix. vrede. Recherchons la paix. Recherchons la paix. Bianca. Sikoyo, ngape depuis na otai musala mama. Ook sinds dat ik van werk kom, moeder. Wapi biloko na ngai na somo na te. Waar is ook mijn eten? Nou, Ik zie jij mijn niet, eten Lilo. niet. Wat ga ik vandaag eten? Bianca, Bianca, papa
zie dat de tafel leeg is. Wat ga je vandaag eten? Ik ben moe. Op het moment dat mijn man nog moest eten. Hij heeft niet eens uitgekeken om te eten, omdat allemaal dingen gebeuren. En ik zie kwanga sardine. Mais attends, mon Bianca. Pourquoi la lia kwanga na sardine on dirait que ton anda ko dora de côté. Waarom moet ik chikwang eten met sardine? Kwanga na oliati. Na moni fona ke pas passer na bino kaka sikoyo. On a sa maman passer aya penza côté ya yo. Oluka kimia na ba voisin na ba sœur. Met de zusters. Même na kati ya ndako na yo. Zelfs in je eigen mwasi oyo bomoni mwasi nanga aza même na kimia na kati ya ndako te. Maman Chantal. Recherchez la paix wana eza mkoni. Nous allons le 23 juin. 23 juni. Recherchez la paix. Zoek vrede. Kozala malamu le 23 juin wana. Ata ngana koyate. Me yako kumba biso fona mema ye tikuna. Batia ye maboko. Zodat ze haar de hand kunnen opleggen. Batia ye maboko. Dat ze haar de hand kunnen opleggen. Bon ngana tiki bino ifona kelanu kotala ndeko pona moni bilo wa odia pensati. Ik ga even iemand bezoeken die ook niks weet. We applaudisseren voor Jezus. Wat ik wilde zeggen, ik zegen de Heer omdat ze mij deze flyer hebben gegeven. En het thema daarvan is zoek vrede met iedereen en heiligheid, zonder dat kan niemand God zien. Geliefde, als ik iets op YouTube gelijk naar WhatsApp. Ik ging naar mensen gezin en ik zag dat ze ruzie aan het maken waren. Ik was aan het filmen hoe ze ruzie aan het maken waren. En toen ik thuis kwam, zonder bewustzijn, ik heb dat gelijk op YouTube geplaatst. Toen zei dat zag en daarom is ze naar thuis gekomen. Ik ga elke dag naar de kerk. Ik ga naar de gebedsavond. Als ik ergens rond een kerkelijke bijeenkomst Eén keertje was ik naar een kerkelijke bijeenkomst. Er was een profeet van God daar. En hij zei het is een genade. Het is echt een genade. Deze flyer komt van. Het is echt een genade. Maar ik, eerlijk gezegd, alleen mijn voeten zijn bekeerd. Maar mijn hart is nog niet bekeerd. Mijn hart is nog niet bekeerd. Daarom ben ik hier gekomen. Om het woord te horen. De Bijbel zegt vrede, het is goed voor degene die het en in praktijk doen ze het. Hoe ik het naar het woord luister, het doet mij bekeren. Het doet mijn hart bekeren. Ook met mijn voeten, en mijn armen, en mijn ogen, en heel mijn lichaam, en heel mijn geheel, doet het mij bekeren. Laat de glorie aan de Heer terugkeren. Thank you.
Alléluia. Oh, alléluia. Alléluia. Halleluja. Je bénis Dieu Ik zegen de Heer pour cet après-midi. voor deze middag. Nzambo asali ngai De grâce. Heer die mij de genade heeft geschonken. Le moindre, Het mindere. mais par la grâce de Dieu, Maar door de genade van de Heer je suis parmi Batu Sengeli ba porter le bana. ben ik tussen de mensen die de boodschap moesten komen brengen op deze middag. Et on a pamboli En Nzambe. daarom zegen ik de Heer. J'ai béni Monsel Nzambe Mama Gina. Ik zegen de vrouw van God, Mama Gina. Merci pour la confiance. Dankjewel voor het vertrouwen. Merci pour la chair. Dankjewel voor het altaar. Et merci aussi na bande réunion sur votre travail na En dankjewel voor iedere persoon die met jou samenwerkt. Et je voudrais aussi bénir les hommes de Dieu. Ik wil de mannen van God eren op dit moment. Nazomona Zegenen. ba papa. Ik zie vaders. Que Dieu vous bénisse. Laat de Heer jullie zegenen. Na humilité na bino Met jullie nederigheid. ya ko accepter koyoka biso bana. Om te accepteren om ons kinderen te kunnen aanhoren. Tika nzamba pambola bino. Laat de Heer ons zegenen. Et na pamboli présence na yokat na Ik oisika. zegen de aanwezigheid van ieder van ons hier op deze plek. Na ebi ke nzamba osa biso bola. Ik weet dat de Heer ons goed zal doen. Et na lingaki na pambola nzambe pona mutu mo particulièrement. En ik wil de Heer zegenen voor een particuliere persoon. C'est un père. Het is een vader. Na zoeba na ba année 2000 entre 2002 tina 2005. Ik weet tussen het jaar 2000 2005 daartussenin Pasteur puis Roger organisaki séminaire ou campagne. had Pastor Piroger een conferentie georganiseerd, een campagne. Et abenga mama Luzolo. En hij had mama Luzolo had hij uitgenodigd. Bayaki na papa Luzolo. En ze was gekomen met haar man. Et nga na banda o filmer. En ik was aan het filmen. Nazali na camera. Ik had een camera. Nazotambola na salle na. En ik was aan het wandelen, lopen in de zaal aan Ntango het apesi filmen. malobe pa papa Luzolo. En toen hij het woord gaf aan de man van mama Deborah Luzolo. Abanda oloba boy. En hij zei dit. Apesa lokola frère oyo. Hij zegt het is net een bloem. Aotia loba na Nzambe. Hij zou het woord van de Heer verkondigen. Akoloba na para Nzambe. Hij zou spreken namens de Heer. Nga nazo filmer na kanisa kese exemple. En ik was aan het filmen, ik dacht dat het een voorbeeld was. Alobi nazoloba exemple te. Hij zegt, ik praat niet over een Mais voorbeeld. nazoba na frère Maar ozo ik spreek filmer. tot jou, jij broeder die aan het filmen is. Que Nzambe abengi Dat de yo. Heer die heeft jou geroepen Oloba na para om na te ye. spreken namens hem. Et avec tout mes respects, Met al mijn respect nga na remercier wil ik bedanken na présence na papa Luzolo. voor uw aanwezigheid, Papa Luzolo. Nzambe atumtambo alobaka. Die Heer is de Heer die Pe spreekt. liloba ne kokisama. En zijn woord die zal geschieden. Mais il y a certains jours où Nzambe asalaka. Maar er was op een bepaalde dag dat de Heer het Pona werkt okutanisa bato. om mensen samen te komen. Affaire ofungolelo mwasika. Om iets nieuws, iets groots te kunnen openen. Et pendant que naopesa témoignage autre, En gedurende dat ik deze getuigenis geef, Dieu me dit de vous dire zegt de Heer tegen mij om tegen jou te que zeggen. na ministère na yo, In jouw bediening, il y a un shift to salami. er is een shift wat Les temps à gebeurt. venir. En de grootheid. Bato bamona confusion par rapport à ministère. De mensen die zullen in reperoeren zijn gedurende jouw bediening. Zoals ze vroegen aan Est-ce qu'il Saul. est aussi compté parmi les Ik prophètes? zou ook geteld tussenin de Dieu me dit profeten. de vous De dire Heer zegt mij tegen jou que te les temps zeggen. arrivent. Dat de tijd die zal Oyo arriveren. ministère na yo, Dat jouw et que bediening la shift die mususu. zal een andere shift kennen. La dimension la plus Die difficile d'un die prophète, zou een andere moeilijke dimensie Ce kennen n'est van pas de lorsqu'il voit les profetie. Écritures, Het is niet de mensen die de lorsqu'il geschriften entend lezen. parler Dieu, Maar wanneer ze horen mais c'est God lorsque van Dieu met la parole au cœur, afin ça bimisano. om te laten Mais Nzambe abina ye bisayo. de tijd zal komen. De Heer zal voorzetten in Amen. jou. Lorsque ces choses vont En venir à deze dingen zullen accomplissement, komen. ça là on nyon surtout. Doe al Et deze il y a pour ça là dingen. Het zal komen zodat jij kan doen. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Bo limbisa ngai. Geef mij. Biso okenda boy. Wij gaan altijd omhoog. Alléluia. Temba pesi biso eza Het thema wat ons gegeven is. rechercher la paix. Zoek de rust. Wana totangi yango na second. Daar lezen we het Mais nga nasepelaki in een ander na Bijbel. semeur. Parce que na Bible semeur alobi longo. In een andere vertaling van de Bijbel staat Alobi het rechercher la anders. paix te. Ze zeggen niet van zoek de rust, Alobi boy. maar ze zeggen dit. Faites tous vos efforts Maak van al jouw kracht pour être en paix
Om in de rust te zijn. Avec tout le monde. Met iedereen. Pour mener une vie. Om een leven te dragen. De plus en plus sain. Van boven heilig. De plus en plus sain. Van boven Sans heilig. laquelle. Zonder dat Nul ne verra le Seigneur. zal niemand de Heer zien. Si quoi l'on touché, mais je vous En wat mij raakt is wat? c'est le verset 15. Het is vers 15. Alors, Bible. Veillez à ce que personne ne passe à côté de la grâce de Dieu, qu'aucune rancune d'amertume, racine d'amertume, pardon, ne pousse et ne cause de troubles en empoisonnant plusieurs d'entre vous. Dit is de vers waar ik verblijd mee ben. Poursuivez la paix. Ze zeggen om de rust te kunnen zoeken. Ici on ne dit pas de chercher. Ze zeggen niet zoeken. On cherche la chose qu'on a perdue. We zoeken dingen die wij verloren hebben. Poursuivez. Maar ze zeggen om te volgen. C'est-à-dire Dat moet zeggen ik volg de naartoe. En wanneer ik nog niet aangekomen ben, ik volg de naartoe. C'est la dimension la plus difficile à Het is de meest moeilijke dimensie om te volgen. Want je kan horen wat hij zegt. Maar ben jij klaar om deze persoon te kunnen volgen? C'est-à-dire le problème de verset. Dus het probleem in deze vers. Het gaat niet om de mensen die omsingeld zijn om jou. Maar het gaat om jouzelf. De Bijbel zegt waarom? Omdat. Want het geen enkel wortel van slechtheid opkomt in jouw hart. En wanneer die wortels komen, dan andere mensen vergiftigen. Dan moet het zeggen. Vergiftigen de mensen die omsingeld. Om niet te zeggen de mensen die het gaat om jouzelf. Het begint bij jou. Halleluja. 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 Cette amertume. Ze zeggen het kwaadheid, het Wat jou opkomt. En wat opkomt in jouw hart. Personne ne prive aucune personne de la grâce. Dat niemand van genade. Genade is iedereen gegeven. Niemand moet het weghouden van de genade. Maar een persoon die weggehouden is van de genade. En het komt van het slechte, hij komt op in de hart. Wat wil dat zeggen? De genade is gekomen om problemen te oplossen. Maar met je kracht kan je oplossen. Maar de Heer met zijn liefde is hij komen oplossen in jouw plaats. Dus je moet niemand toelaten weggeladen van de genade. Maar wanneer iemand is weggeladen van de genade, en dan komen op de wortels van het haat. De verkrijging, de haat, het vergeet. En het ding wat opkomt in jou. En dat is wat jou stuurt. Om de persoon te kunnen vergiftigen. Die zoek de rust met iedereen. Zoek de rust met iedereen. Als ik zelf rust heb. Halleluja. Halleluja. Laat me ons zeggen, volk van God. Ze hebben mij 40 minuten gegeven. En de Heer onze genade schenken. Het probleem is wat? De probleem van vandaag. Die we hebben vandaag in de kerk. We hebben gezien dat ze op theater hebben gedaan. Het probleem is dat. Het is niet de mensen die dingen hebben gestuurd op Facebook. Het is niet de mensen die dingen sturen via WhatsApp. Maar het probleem is wat? De persoon die het heeft gestuurd. Die persoon die heeft geen rust in hem. Laten we ons zeggen voor God. Als in jouw leven jij de rust niet kent. Als jij in je leven de rust niet kent. Ook al wil je niet. Je zou de mensen vergiftigen die naast jou staan. De vergiftigingen die wij zien in de kerk. En je gaat zien de dingen. Het probleem is niet de pastor. Je komt naar de kerk. Met jouw probleem. En jouw ogen die kijken naar de pastor. En de Bijbel zegt tegen ons. En als je pastor gaat kijken. Maar je komt naar de kerk om te kijken naar de Heer. En omdat je ogen gezingeld zijn naar de pastor. Maar wanneer jij ziet de kleren van de pastor. En dan begin jij dingen te verdelen. Het probleem is wat? Het probleem waarmee je komt naar de kerk. Je kijkt niet naar de God, naar de Heer, maar je kijkt naar de pastor.
Aussi solution te. Je hebt geen oplossing. Kimia wana sangi yo. Rust heb je niet. Jango komo pousse yo. En dat duwt je. Oba no si sama kamne ba pasteur. Om de dingen te eindigen bij de pastor. Luka kimia kat na yo moko. Zoek eens de rust. Yesu alobi boye. Jezus zegt dit. Je vous donne la paix. Ik geef jullie de rust. Asuki arate. Eindig niet daar. Babi filikim. Hij zegt, kom maar. Abi, je vous donne ma paix. Hij zegt, ik geef jullie mijn rust. Kimia ya binote. Niet jullie rust. Mais ma paix. Mijn. Jango wana paix si bino. En wat ik jullie geef. Et ngola bani. Dat moet het zeggen. Lorsque ce soit Chida le pembe nanga. En toen hij Judas had naast. Ya osala chitete. Ik zou het niet gerechtvaardigd Ata hebben. loge na ngomba le Ook kus. al ga ik naar het punt. Ik ben het wij zullen Mais osala chitete. En ik zou het niet Natika kimia. Ik heb de rust. Et c'est ça que paix là se En passe. dat is de rust wat Jezus ons heeft vergeven. Mais le problème de l'église. Het probleem in de kerk is Kimia wana ngozo sanga biso. die rust, dat is wat wij ontbreken. Alléluia. Oyena ba kimia ya biso moko. We komen met onze eigen rust. Mais kimia o bibele senga. Maar de rust van de Bijbel vraagt C'est ça kimia paix. is de rust Oh ja, Jezus van de Messias. zachtheid van Jezus. Kimia Yesu. De rust van Adam Jezus. da pembe na yo. Ook bij iemand die naast jou Oyena is. la Chida. Je weet dat hij Judas is. Osala chitete. Die zal het niet meer Et krijgen. dans les deux bata. Maar kijk hoe we uit elkaar Dans les deux bomana. Kijk hoe we elkaar verwoorden. Parce que le yemi o za pembe nanga. Degene die naast mij is. Yem ta tonganga. Hij is degene die... Yem ta ba ma be Hij ponanga. kan niet voor mij Mais yo zeggen. na bisa yo. Maar laat me niet tegen Yo je na zeggen. tongi yo. Of jou Mais gelooft. Yeshida. Maar Judas. Ake o teka ye. Hij ging het verkopen. Ata mokolo moko te. Dit is één dag. Ayina Shida. Heeft hij Judas gehaat? Alléluia. Yo so ina ta pembe no pona. Ja, haat de persoon die naast jou is. Waarom? Oyine mu ta pembe no pona. Ja, haat de persoon die naast jou is. Waarom? Problème c'est ça ma comme yo salate. Het probleem is niet wat die persoon doet. Yo moko sana kimia te. En jij bevindt de rust niet. Jij hebt die rust niet. Yango to vani mingi na ndam. En daarom zitten wij thuis. Okoma osambela wa. Waar bid jij? O te église de Jésus-Christ à la Ben je op maison. de kerk? Ik bid nu thuis. Église de Jésus-Christ à la maison salate. Jezus is de gemeente van het huis bestaat. Alléluia. Halleluja. Mwana nzambe nyonso. Elke God Ane le mozamba chaka heeft een teken wat de Heer heeft gezet. En in jouw Ata mali mwana nzambe. ook een geest van God. So l'esprit de Dieu. En de geest van God. Ozo pesa makabo. En die geeft jou dingen. Met de gaven. En de gaven die jij jou geeft. Mwana église na nzambe. En die is voor de kerk van de Heer. En jij zit thuis. O prophétisa pona yo moko. En je profetiseert voor O jezelf. interpréter pe pona yo moko. Zout voor jezelf. O saleli pe dans le miracle pona yo moko. En je doet ook een dienst voor jezelf. Problème est ça bongo na Dat mutema na yo. probleem, die moet je keren. Alléluia. Halleluja. Yango mama lobi nga na pesa eka makolo. Daarom vraagt de moeder, ik heb even voeten Mais likambo gegeven. te eka mo motema. Maar het ding is, het gaat om het hart. Alléluia. Halleluja. Plusieurs personnes lelo. Meerdere mensen On vandaag, se retrouver en église. die bevinden zich in de kerk. Le problème est ça. Het probleem is wat? Baya na motema te. Ze waren niet gekomen met hun hart. Mais baya na makolo. We zijn gekomen met hun voeten, met hun Baya na mutu. benen. Sommigen zijn gekomen met hun hoofd. Makambo nzambe eza makambo ya De raisonnement na yo te. werken van de Heer gaat niet om je eigen Eza makambo gedachten. nzambe azo Het gaat de Heer, wat de Heer denkt over jouw leven, voor jou. Oyo koma professeur ba pasteur en église. Je bent gekomen, je bent alleen maar geworden. Yo ya bona okipaka mama ba Je bent gekomen alleen maar over dit te gaan voor de meest van de Le problème eza bato na te yo moko eza bongo na motema na yo. Jij moet je markeren. Alléluia. Genèse chapitre 16. Genesis hoofdstuk 16. Verset 2 à 4. C'est quoi grosse option dans le temps s'il vous plaît? Genesis hoofdstuk 16. Genèse 16. Verset 2 à 4. Vers Genèse chapitre 16, verset 2 à 4. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. Et Sarai dit à Abraham, voici l'Éternel m'a rendu stérile. Viens, je te prie, vers ma servante. Peut-être aurai-je par elle des enfants. Abraham écouta la voix de Sarai. 3. Alors Sarai, femme d'Abraham, prit Agar, l'Égyptienne, sa servante, et la donna pour femme à Abraham, son mari, après qu'Abraham eut habité 10 années dans le pays de Canaan. 4. Il alla vers Agar et elle devint enceinte. Quand elle se vit enceinte, elle regarda sa maîtresse avec mépris. 5. Et Sarai dit à Abraham, l'ouvrage qui m'est fait retomber sur toi. J'ai mis ma servante dans ton sein. Et quand elle a vu qu'elle était enceinte, elle m'a regardé avec mépris. Que l'Éternel soit juge entre moi et toi. Amen. Alléluia. Ja.
De Bijbel vertelt de vrouw van Sarai. Sarah zala bien na libala na ye. Sarai die was goed in haar huwelijk. Wana balongwana mobali na ye. Toen ze met haar man uitkeerde. Wana bakebisi kanzamba tinde bango. En ze gingen naar het land waar de Heer hun had gezonden. Atinga za na probleem te. Ze had geen enkel probleem. Maar Bibel lobi boy. Maar de Bijbel verklaart dit. Un jour. Op een dag. Sarah lobi boy. Sarah die zei dit. L'Éternel m'a rendu stérile. De Heer die heeft mij vruchtbaar gemaakt. Oh, Bibel lobi. Que personne ne se prive de la grâce de Dieu. En de Bijbel zegt niemand die kan leven onder de genade van de Heer. Mais Sarah lobi. Maar hier zegt Sarah. L'Éternel m'a rendu de Heer stérile. heeft mij onvruchtbaar En d'autres termes. In een andere term. L'Éternel m'a privé de sa grâce. De Heer heeft mij behoeden van zijn genade. Dus wat heeft deze dingen haar gestuurd om te doen? De Bijbel zegt, ze heeft tegen haar man gezegd. Ga met mijn slavin. En toen hij uitging met zijn slavin, werd de slavin zwanger. De Bijbel zegt, toen zij keek naar Sarah, begon ze haar te bespotten. Begon slecht over haar te spreken. Was het probleem bij Hagar? De probleem die bij Hagar. De probleem was Sarah. De Heer die zei dat ze uit moesten gaan. De Heer die zei dat hun zou zegenen. In plaats dat zij zich moest toevertrouwen aan de woorden. Zij zei, de Heer die heeft me onvruchtbaar gemaakt. En ze begon oplossing te zoeken op haar eigen manier. En de oplossing die ze had was dat haar slavin samen zijn met haar man. En toen Hagar lelijk keek naar haar. En daar werd het erg. Luister volk van God. Er zijn heel veel dingen in onze levens dat wij oversteken, dat wij herleven. De tijden die zijn moeilijk geworden. Er is crisis in Europa. En nu al die frustraties. Heel veel mensen. In de plaats dat ze zoeken om terug te keren naar de Heer. Om de genade te vragen aan God. Maar ze nemen hun frustratie. En ze zetten het op de levens van andere mensen. En op het model waarop je het zet. En dat is wat haat. Dat is wat rust. En daarom vanmiddag. De Heer is het er tegen jou. Doe met je eigen oplossing. Al je lasten zijn op mij. Ik zal je dit geven. Maar niet op andere mensen zetten. Jij bent een persoon die praat met zij die met je man. Het creëert die problemen. Wie heeft geen rust gezocht? De persoon die met jouw man is gegaan. Dat jij bent gekomen met die vrouw. Halleluja. Amen. Oh, halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Laten we even de video's bekijken die we sturen via de social media. De predikingen die wij gaan. De pastor heeft goed gesproken. En wanneer hij de dienst ziet, heeft er iemand getrapt op de buik. 1 minuut is de video. Die hele prediking van 60 minuten. Alleen maar het moment wat de pastor op de buik heeft getrapt. We zijn dus zogenaamd bodyguards geworden van de slechte. We moeten waken voor elk ander. Zodat een ander niet valt. Maar in de plaats dat jij waakt voor de andere die persoon niet valt. Maar je begint alleen maar te waken voor het slechte van je naaste. Jij schrijft alleen maar het slechte. Maar het goede wat jou is aangedaan, dom. David die zegt, wat ik doormaak in mijn hoofd. En dat is het grootheid van de Heer. Hij denkt dat het goed is van de Heer. Persoonlijk kan je zeggen, en doe je goed doe je goed overmorgen. En hij eet vast aan die moeder. Dan geef je alle goede wat je hebt gedaan voor mij. En je hart is alleen maar slecht. Amen. Verander je hart.
Moi, que je coupe le poney. Waarom gaat het op? Moet je niet als zo'n avantage naar je. Iedereen die zoekt zijn eigen voordeel. En le roi moet niet als zo'n avantage naar je. En waar iedereen zijn eigen voordeel zoekt. Zo Monica Yoba Jobong. Als ze zien dat het goed wordt met jou. En dan denken ze alsof zij alles verliest en het komt allemaal. Halleluja. Halleluja. Als hij ziet dat de Heer de volgende Sami opheft. Het lijkt het op. Heb jij pas het? Als de Heer het opheft, gaat de Heer die op de zon. Je hebt mij opgehouden. Het mij opgehouden. En ons is opgehouden. En is opgehouden. En is opgehouden. Het plaats wordt op de plaats. Gelegenheid. Begeer je. Halleluja. De Bijbel zegt dat het hier was niet Hagar. Het was Satan. We kunnen zeggen, hier komt de rust. Laat me dit zeggen. Als je geen vrede hebt, ook al zoek je dat. Met een persoon die naast jou is. Halleluja. Moet dat zijn persoon die naast jou is. Als Als jij geen rust hebt, ook al ga je gaat spreken. Het gaat veranderen. En de persoon die naast jou is, die zal dus meer rust hebben. Le problème est ça. De problemen aan de zonde. Alléluia. Mais moet dat zijn kinyakat na yemo. Maar de persoon die rust heeft in zichzelf. En dat volgt hem. Het is moeilijk dat de zonde hem echt krijgt. Alléluia. Mais lelo. Soit aux oboman. Als ze elkaar vermoorden. Het is omdat er is geen rust. Passage die we hebben gelezen wat Jezus zei. Je vous donne ma paix. Ik geef jullie mijn vrede. Ik geef jullie mijn rust. Boven. Boven spreekt hij over de Heilige Geest. Maar wanneer hij spreekt over de Heilige Geest, zegt Jezus dit. Le consolateur. De trooster. En dan zegt hij de Geest. Lorsque Dieu parle du Saint-Esprit, wanneer hij spreekt over de Heilige Geest, le consolateur. praat hij eens over de trooster. Cela veut dire. Dat moet zeggen. De persoon die de Heilige Geest die een kind van God genoemd is. Het eerste handel is dat de Heilige Geest komt doen in zijn leven. Is eerst troosten. En jij zegt je bent een kind van God. Kijk met hoeveel mensen jij problemen hebt. Heb je er geen... Oh, wat voor God, wat voor geest. Halleluja. Halleluja. Ook al zegt ze slecht over jou. De Bijbel zegt de Heilige Geest die komt. En die troost eerst. Maar ik zeg met jou. Heb rust, heb rust. Halleluja. Halleluja. Maar jij en ik. Oh, na mwana nzambe. Want ik ben een kind van God. Lang pena munoko tonda yo. Shinda baba. Soko bando tuntu kana profesia. Geen te zeggen. Dan moeten we alle stoelen bij elkaar halen. Maar wanneer je klaar bent met de profetie, jij bent de eerste persoon. Jij bent mij niet groter maken. Je gaat klein maken. Maar ik kan je niet laten om hier te komen. Want je gaat zien wat ik met je ga doen. Ja, maar je ware identiteit. Hier spreken we over identiteit. Halleluja. Halleluja. Jezus wist wie hij was. Dus ook al was Judas naast hem. Hij zegt, als ik spreek over deze mensen, kunnen ze... Hij zegt, die met mij zal zetten. Hij zal mij slecht doen. En hij zocht om hem te koppelen. Wat denk jij? Daarom heb je elke keer hartproblemen.
Ze wandelen alleen met AB. De zee laten ze achter wanneer je hun in reparoeren brengt. En het ding wat het zee brengt. Niks gaat jou voorbij. Halleluja. Niks gaat jou voorbij. Geen enkel probleem gaat jou voorbij. Maar hoeveel minuten heb ik nog? 15 minuten, hè? Oké. Ik zag Pastor Vina hier. Oké. Pastor Vina. Chaque fois que je suis dans le Pastor Vina, vandaag heb ik iets te zeggen voor jou. De Heer zegt, hij wil niet klaar met jou. En de dimensie waar de Heer met jou werkt. Hij wil niet klaar met groeien. Parce que ça m'a réservé pour maar er zijn bepaalde dingen waar de Heer bepaalde dimensie waar de Heer reserveert voor jouw bediening. Hij zegt tegen mij om tegen jou te zeggen. Bepaalde dingen. Même quand ça fait mal. Zelfs wanneer het slecht doet. Laat het. Het is de manier waarop je omhoog zal gaan. Bepaalde dingen wanneer het pijn doet. Je kan ermee blijven. De Heer ziet jou ver. De Heer zegt tegen mij ook één keer iets te zeggen. Zelfs wanneer het fout doet. Laat het. Halleluja. Est-ce que ça maman oui maman. Zijn er 8 moeders die mij kunnen komen helpen voor? 8. Ik heb nog 15 minuten, ik wil eindigen. Oui, maman. 8 moeders. Nazali moko. Deux rois, chapitre 4. 2 Koningen, hoofdstuk 4. Deux rois, chapitre 4. 2 Koningen. Vocabulaire il y a 4. 4 photos, 4 photos. Deux rois, chapitre 4. 2 Koningen, hoofdstuk 4. Non, 2 rois, chapitre 4, verset 1, Tina 4. Vers 1 tot en met 4. 2 rois, chapitre 4, verset 1er jusqu'au 4e. Une femme d'entre les femmes des fils de prophètes cria à Élisée en disant: ton serviteur, mon mari, est mort, et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Or, le créancier est venu pour prendre mes 2 enfants et en faire ses esclaves. 2. Élisée lui dit: que puis-je faire pour toi? Dis-moi, qu'as-tu à la maison? Elle répondit: ta servante n'a rien du tout à la maison qu'un vase d'huile. 3. Et il dit: va demander au dehors des vases chez tous tes voisins, des vases vides, et n'en demande pas un petit nombre. 4. Quand tu seras rentré, tu fermeras la porte sur toi et sur tes enfants. Tu verseras dans tous ces vases et tu mettras de côté ceux qui seront pleins. 5. Alors elle le quitta. Elle ferma la porte sur elle et sur ses enfants. Elle lui présentait les vases et elle versait. 6. Lorsque les vases furent pleins, elle dit à son fils: présente-moi encore un vase. Mais il lui répondit: il n'y a plus de vase. Et l'huile s'arrêta. Amen. Alléluia. Halleluja. We hebben een tekst gelezen. Ze hebben gesproken over een vrouw. De Heer die had heel veel schulden. Il a prophétisé.
Die had geprofetiseerd. Mais ayo kufa. Maar hij komt te sterven. Tant mobile wana kufi. En toen die man kwam te sterven. Bible be tiki mwasi na nyongo. De Bijbel zegt hij had de vrouw gelaten. Atiki mwasi na ba problème. Hij had de vrouw gelaten met problemen. Atiki mwasi na ba situation Hij had difficile. de vrouw gelaten met moeilijke omstandigheden. En hij yebite ba situation na tika mwasi. En ik weet niet de situatie van de vrouw. Entourage na ye bazalaki Met ndenge. haar omgeving, hoe ze waren. Est-ce que zaleka na pena ba entourage na ye? Had ze de rust met iedereen in haar Est-ce que omgeving. na poursuit ba pena entourage na ye? Was zo goed met haar omgeving. Na yebite. Dat weet ik niet. Mais Bible lobi na Maar de nga. Bijbel verklaart. Mukolo mususu. Op een dag Bakutena pronsakoli. kwam ze de spreker tegen. Ayebisi mosakoli. En ze zei tegen de spreker. Mobali na nga zalaki prophète lokola yo. Mijn man die was een profeet net als jij. Mais ntango akufi. Maar toen hij kwam te sterven. Atikeli nga baniongo. Hij heeft mij achtergelaten met schulden. Nayebi ndenge osala te na Ik mwana. weet niet wat te doen met mijn zoon. Nayebi mpasi na osuka te. Ik weet niet wat ik zou eindigen. Et je suis sûr En ik weet zeker. que lokola grâce epesamaka na bato. Omdat er genade gegeven is bij de mensen. Contacte moto na ngolu. En dat mensen genade hebben. Epesa mpe moto na ngolu. Persoonlijk genade heeft dus Nakasi na osala pa na osakola. En ik weet dat die vrouw ook aan het profetiseren werd. Kasi mwasa prophète banda parla langue. Ik weet dat de vrouw van de profeet ook in tongen sprak. Mais yango esali te ka manke eloko na ndako na ye. Maar dat heeft niet gedaan dat zij dingen ontbraken. Yo na loyebisa yo. Laat me niet tegen je Ba zeggen. problème olukwana na bato pembeni na yo. De problemen die je zoekt met de mensen die naast jou zijn. epesa nango solution na makambo oza nango te. Het zal geen oplossing geven met de problemen die je hebt. Ata tomi ba paster. Ook al ga je roddelen op de Ata pastor. fili ba paster. Ook al ga je vinger. Ata bibi na yo église. Ook al ga je uit de kerk. Okomo bana na ndako. En je zit niet thuis. Nzambe achange te. Die hier zal niet veranderen. Atingalaka nzambe. Het zal hetzelfde Osali blijven. ofani na ndako ba Ook problème al na yo. zit jij thuis, dus jouw probleem. Halleluja. Atolobaka langue ndenge nini. Hoe je ook niet tongen. Mwasi opanda oloba langue. Deze vrouw die sprak ook niet tongen. Mais batikaki na nyongo. Maar ze hadden achtergelaten met schulden. Sikoyo prophète apesi ye équation. De profeet die gaf haar, die vroeg haar, die stelde haar die vraag. alobi nzambe Hij zei goed, aprive ngolu ne pembeni na yo te. hij gaat de genade niet weghalen van jou. ngolu eza liboso na De yo. genade is voor jou. Mais yo Maar jij, kende pa bavoisin. ga naar de buren. Zwa bavase Neem vazen. eyaka nango. Ik kom er. Ntango okoya Wanneer je komt, kanga ndako. sluit de deur. ezwa mafuta ndambo oza nango. En neem een klein beetje olie die je over hebt. banda osopa na En bavase begin te gieten in al die vazen. e omona miracle na En nzambe. je zal de wonderen zien van de omona Heer. ngolu na Je nzambe. zal de genade zien van de Heer. balobi mwasi wana Ze ke zijn deze vrouw ging heen. akomi pa bavoisin Ze ging bij de buren. asuka vase Ze nam de vazen. azongi Ze kwam terug. akoti na ndako Ze ging in huis. akangi ndako En ze deed de deur dicht. abengi mwana En ze riep haar zoon. yelanga vase ya liboso. Kom met de eerste vaas. vase etondi De vaas is vol. abengi mwasi ya mibale En de tweede vrouw kwam. yelanga vase na Kom met die vaas. vase etondi De vaas is vol. abengi mwasi ya misato De derde vrouw kwam. yelanga vase mosusu Kom met een andere vaas. vase etondi De vaas die was vol. abi mwana yelanga vase mosusu Kom met een andere vaas, zoon. atie lisusu kuyi miracle ezosalama kaka De wonderen die bleef miracle doorgieten. ezokoba kaka De wonderen die bleven doorgieten. vase etondi En de vaas die was vol. oyo sikoyo bavoisin oyo ayokanaka na bango Dit zijn de buren met wie oyo sikoyo bavoisin ayokanaka na bango En dit zijn de buren met wie zij niet goed is. elobi te bavoisin na bafana baza na bavasi te Dat wil niet zeggen dat zij geen vaas aza na bango na hebben. bavasi Ze hebben ook vazen. me ye ayokanaka na bango te Maar ze gaan die samen azwi na bavasi oyo Ze nemen alleen maar deze vazen. na likolo mpe epai na nzambe Boven bij God. mafuta esili nango te De olie die was niet op. mafuta eza kaka De olie die was nog steeds. na bibele elobi Maar de Bijbel zegt. atuni mwana Ze vroeg aan de zoon. yelanga vasi mosusu Geef me een andere vaas. mwana alobi En de zoon die zei. ya bato oyo oyokanaka na bango Van de mensen met wie jij samen naza su na was. vasi te Heb esili je geen vazen meer. Anders bibele elobi ntango alobi de ndenge Bijbel wana zegt dus hoe dat zij. elui sareta En de olie die stopte. mafuta esili te De olie die stopte niet. ekateli te Het stopte niet. mpo bavasi esilaki Maar die vazen die waren bavasi klaar. ezalaki Er nango waren genoeg vazen. mina bato ayokanaka na Maar bango de te mensen met wie ze niet te samen natina waren. ayokanaka na bango En deze mensen ezali okapasite na ya hebben capaciteit om de olie te ekopana relasana za op handen met een relatie. Jij tegen je zoon. sokoyokana ndamba uta Dat likolo je ontvangen die hier van je ekesala makambo om mosusu hier te betalen om jou te helpen. Hier kennen de persoon die jij oyokanaka na ye te persoon met wie jij niet goed oyokanaka na ye te persoon met wie jij niet goed oyosolela kuna oyosikala kuna
Lui aussi. S'arrêta. Miracle na yo. Soka linge continuer. Kanya poursuivre Kinya. Miracle na yo. Soka linge mona yango. Soka poursuivre Kinya. Soka banazanga na kaka o soka. Et lui. En de olie. S'arrêta. Die stopt. Et vous bénisse. En de Heer die zegt. Zambe monene, Zambe monene, Zambe monene, oh susazalite. Zambe monene boye, Zambe monene. Tenez s'il vous plaît. Zambe monene, oh susazalite. Continue. Kosina Yuda. Vous pouvez prier. Kosina Yuda. Kosina Yuda. Is God. Zeg mijn hart. Die moet getransformeerd zijn. Laat de rust in mij komen. Laat me tegen je zeggen. Er zijn 4 vrouwen die problemen hebben. Ze slapen niet in de nacht. Halleluja. Halleluja. Er zijn 4 vrouwen. Ze slapen niet in de nacht. Er ontbrak aan hun slaap. Het gaat om deze dingen. Je hebt de haat gesloten voor mensen. Je hebt mensen gesloten in je hart. En in plaats om te vergeven. Maar je hebt mensen gesloten in je hart. En andere mensen die jou kwaad hebben. En de Heer zegt tegen jou te zeggen. Hij vraagt jou vandaag om te beginnen te vergeven. Het is één. Hetgene wat zal gebeuren. En dat jouw rust weer teruggaat in jouw slaap. Nachtrust. Halleluja. Halleluja. Onze we zijn met 4 hier. Als de Heer je hart raakt, kom naar voren, gaan we probleem van een slaap, van een nachtrust. Jouw probleem is jouw hart. Je moet bepaalde mensen vergeven die jou kwaad hebben gedaan. Je moet mensen vergeven die jou hebt gehaald in je hart. Je twijfelt. Maar nou wil ik tegen je zeggen. Deze maand. Voel je hoge bloeddruk. Het gaat omhoog, maar het daalt niet. Vandaag. De Heer wil jou bevrijden. Jésus m'a fait merci Seigneur Jésus, homme de Dieu, avant que ma prophète Pagui, ou avec intervenant mon connaître, to yokiye, la kisi ba vase naye, to moni ba vase, ya bato lingana bato lingarate, ngaso ya lingarote na lingote pour na bona mutungisi, na ko na AVC na ko sa lingarayo, po eluke na problème. To moni ndenge legi na ta salle kuna.
mosala nzambe apesa bisakoli yele azaka cameraman apesa ka professeur ya biso le kité to c'est la tour asima ko to le kum maman yo le gaga une fois par an na kati ya aire de ciel na be événement ya boye toi qui nous année passée et qui na menace ambula tout monde qui participation le sous na événement na passeport na matéa le gars na peut-être de personne ko yoka yo maman Nadine na yebiye alingi banglophone ni maman mais tout na lingala maman na pesa parole. OK, to pesi bande ko so bazota la biso mbote. Toza na chaîne na biso ande na biso aigle de l'Éternel. Aigle du ciel. Aigle du ciel, pardon. Oui, na la vie éternelle ya normal. Amen, amen. Voilà, et c'est vraiment makasi parce que ndenge on peut pas lobby année passée toza ki awa, toza ki ko participer et puis toza sous les sous na mokola lelo to yaki les sous ko participer parce que surtout le que ça qui plus beaucoup important pour na biso ça qui thème ndé atira ki biso ko ya parce que bible zo senga na biso vraiment makambo ekomi wana ko luka kimia na moto nyonso pe la sanctification parce que sans yango moto omona nzambe azate voilà pourquoi to za ki empressé ya ko ya malgré ba préoccupation musu to ka ko za nango mais to tiki yango à côté pour que to ya comme l'unité ya nzoto ya Kristo to ya osangana bande ko maman participation to moni yango amen maté to landi yango cohésion d'affection cohésion de Saint-Esprit na ta salle maman ozo loko nini vraiment on peut appuyer loko nini vraiment je bénis le Seigneur par rapport à la prédication à lelo baté biso il faut d'abord ko luka kimia et pas moninga na oté. Il faut d'abord chercher la paix et pas na yomoko. Lorsque tu es conflictuel, lorsque yomoko zana na ba conflit interne, tu ne sauras pas apporter la paix aux autres. Il faut d'abord toi-même chercher la paix par rapport à yomoko et par rapport à yangonde, on peut s'appeler on transmettre cette paix aux autres. On transmettre en na ndaku, on transmettre en na bana, on transmettre en na ba voisin même na mboka. Oui. Tout le monde a un problème, même dans le à cause parce que les gens au fond de leur cœur, maman naïe aux servante de Dieu, quelle a été la sagesse, la révélation qui était par rapport au vase Oyozuna Panayo? Bakono na caméra. Mon padiko na kanyinde kono awa kona pambolo mon ami oyebi kaka. Wow, likamba vase neto pamba mina ngoma makasi. Badali si biso que la femme a n'a besoin à koluka ba vase pas ba voisin. Ouais. Le fait que aux âmes à l'âme on a ba voisin na yo, aux a la capacité à cause ba vase belé, ou que permettre ma foot na yo et continuer à couler et stopper. Lui il stoppe pas qui passe cette femme parce que la femme azala qui limité na connaissance récipient na contact et puis couper qui mobile comme kanaka mingi faut comprendre couper mobile attaqué conflictuel parce que ba vase là qui limité. C'était pas le problème d'huile, c'était le problème de la vase. Oh ya quoi causalité pas voisin musu. Est-ce que mobile na kufa na AVC pour le comportement émotion na dit tozon di maté parce que bible pa yebi biso bongoté to na prophète vraiment tu faut te lukaner prophète Pagi pour la révélation à vase prophète Pagi osa antani na plateau plateau ya ko expliquer bandeko on a likamba vase c'est ça profond arrêtons les blagues c'est ça profond abusaki na vase lui il était permanent mais suite il manque à vase lui il est stoppé donc prophète abelo comme prophète Pagi osa antani na plateau s'il vous plaît alors belo comme c'est important oui parce qu'il y a un bon contact na batouanate et puis à couper qui mobile c'est ça il était qui même mobile na AVC à liwana ye tozoye bapete mais bible faut yebisa biso puis moteyi mde faut yebisa biso makambo wana tozozela na plateau prophète a expliqué biso likambo ba vase mais tozo croire que lorsque toza na bon entendement na bandeko au-delà de la onction, au-delà de l'onction, on a besoin d'un bon entourage, on a besoin d'un contact malin, vraiment c'était un message profond. Vraiment que Dieu bénisse son serviteur pour un message. Moi je pense, suite de temps, à ceux qui ont la profondeur, notre besoin d'un plateau, même plateau, sous. Posez ma question, prophète. Nous avons béni Rio, nous avons battu, nous avons Rena Bonke. Rena Bonke na lisolo nga na yoka ye nga noka Jimmy Chwaga nga noka docteur nani na yoka basali na yoka muta batizanga na vina ngezaka Mayesh muta batizanga donc tana ba na résultat vina pour na président pasteur vina na yoka évangile et puis na mon message qu'on a béni na message au pesi pour fait olubi malamu to na besoin na yo maman na pesi quelques minutes awawa soko ko sunga bande ko na biso o balandi message te soko ko pesa bango moi extrait ya makambo yo ya makasi o biso to yoki o yo bimisi biso surtout likambo ba vase
Papa, mais quand il peut expliquer Bandeko, Tonito Lobaboy, papa Pagui a expliqué biso le Kambaba vase, il y a la femme, il y a un roi 4. Et là, la révélation au Ebima qui awa nan toyokate. Et tolinga siko yo lokola yemo to en direct awa que Bandeko ba Olanda biso ba yoka na mwa mukuse. Maramuni Nzambe alobeli biso et puis bino peut profiter dans tolito kabwana Bandeko wana cette bénédiction et cette parole. Okoyko loba papa. OK, gloire à Dieu. Voilà. Merci pour la et puis collection na plateau. En fait, message Tozaki Nango, perception thème qui rechercher la paix et la sanctification, c'est laquelle personne ne verra Dieu. Mais la version on a la version on attend que ça se mette. Voilà. On va poursuivre la paix. Ça j'ai beaucoup aimé. Parce que le problème est ça, il faut rechercher parce qu'on recherche trouver ticket. Voilà. Mais il faut poursuivre. Ça c'est vrai. Par continuer quand c'est pas dire qu'on a bongisi lelo, lobby na baby si na bongisi lelo na baby si en fin de compte exactement. Exactement. Ouais. C'est de poursuivre cette paix. Très important. Mais Tolobelaki na verset Hébreux chapitre 12 verset 14. Oui. Mais ngana kene plus na 15 pour comprendre que Bible zoloba Nzambe a privé mutumo na ngolute. Voilà. Sikolo Nzambe a privé mutumo na ngolute alobini profiter na ngolwana po ba makambo zo salo pasi. Tango ozangulu ozoyano na makambo esalo pasi. Voilà. Afin que et même trouble te pour trouble so même au empoisonner ba ba. Exactement. Et voilà. Tolobi kimia otolobeli awa. Tolobi que eza kimia na ya muta pembe na eza kimia yomo. Ouais. Parce que ceux qui ont na kimia te c'est difficile à apporter kimia. Ouais. La Bible dit on ne donne que ce qu'on a. Amen. Ceux na kimia no pesi kimia. Ouais. Siko likama ba vase pourquoi na kende nango parce que au moni souvent to kanisaka kenzambe Sengela uta likolo mamso apesa apambola auto apesa réponse. Mais eloko to bosanaka makamususu mutako sungangeza ka yo mama. Imaginez yo za tailleur. Ngana tongela mbate na somitisi na obondela Nzambe kito tongela ngelamba te fona za la bien na yote mama fona za bien na biko tongela ngelamba ata na kofuta mbongo temte tonga yo mto otonga ozomona yango likamba vase totalisi mwasi wa prophète azalaki mwasi ya musana Nzambe matikalaki na nyongo sikoyo miracle azwaki ezalaki ebana dépend nani na relation azalaki na ngona batu en relation azalaki na ngona batu ezalaki mukie yango miracle balobi tango bani ko salama tango relation yana pa mukie suki miracle pe katani prophète na pa molayo tu as tout ça la complaisance c'est la jumelage ngana maman c'est très important bandimia ya radio na biso le collègue à Congo le père de référent plastique là-bas de Mio homme de Dieu na peut-être imaginer na yoka batu na yoka na yoka mabolo on a fier na vous savez que amela ramasangate le wala batu mususu ala prophète ya sobo yoki bino mo prophète moi si on a qui na vase c'est la base puis les sila qui te ba vase les angati on a pas ma relation est-ce que le comportement de cette femme yo mo sakoli mata que hôtel je vais le résultat on a fait na aigle du ciel comme bébé que nanto kumbana est-ce que yango de provoquer liwe homme de Dieu batu moté malamu c'est ça, c'est quoi faut mituna mama banda vandi moi. Ze vroeg aan de zoon. Geef me een andere vaas. En de zoon die zei. Van een mens met wie hij samen heb ik geen vaas meer. Alles is op. De Bijbel zegt dus dat zij. En de olie die stopte. Ma foute silité. De olie die stopte niet. Het stopte niet. Want die vazen die waren klaar. Er waren genoeg vazen. Maar de mensen met wie ze niet samen hadden. En met deze mensen hadden ook capaciteit. Capaciteit om de olie te opbrengen. Afhankelijk bij de relatie. Laat me dit tegen jou zeggen. Maar je hebt voor het Heer van boven. Om neer te dalen op jouw plek met de opstaan. Hier kijk naar de persoon die goed is. De persoon met wie je niet goed is. De persoon met wie je niet goed is. Wie jij ruzie hebt. Wanneer de vaas. Wanneer er geen vaas meer waren. De olie stopte. Miracle na yo. Na papa peut-être il pas lukela ka ba problème à cause ça papa na banyongo. Papa na ça ne musanza mais tant papa maman ta mema na banyongo wana. Côté que maman za peut-être ba prophétie na prédication na yo. On peut parler là. Akwa lo balangi. Christ peut on dirait gars. Ko lo balangi na prophétie za sukate. Abane pe parler langue ba no pesa ne prophétie mais le problème est ça zalane bien na mta pembe. Homme de Dieu
je dois prendre pas à maman, nous avons prêt à déplacer station mobile, tu as une édition spéciale sur la révélation. Il y a maman, il y a Will, maman, papa, et c'est important pour la communauté. Dans mes PC gratuits, il y a un bon côté, il se présente bon, on a rejoint. C'est gratuit. Homme de Dieu qu'on a béni, na ligne mingi. Vous avez son photo, moi, le ngona, maman, na ta plateau. Vraiment, à l'huile, le bien. Ma maman, il y a Liège, bon, monier, prophète, pas. Il y a un la ramasangate, le roi, la katana, bande. Papa, lobby, moi, ça n'a avec le balang. Alan. Avec le prophétiser. Organiser l'événement, le roi, maman, Kalambaye. Vraiment. Mais le problème, c'est qu'au-delà, il y a une onction, elle avait besoin d'un bon voisinage. Quand on a besoin, au-delà qu'on a la fonction, au-delà qu'on parle la langue, au-delà qu'on a organisé par Miloune, maman Gina Sali, ne va pas tout ça là, bon voisinage. Mais tout ça on a besoin, il y a bon voisinage. Il faut pouvoir porter les missions du Pamboli. Le prophète, il y a Hollande. Il y a Hollande, servante à Hollande. Hollande. Et ça somme, si on a le gars à côté de son lit, on a mis ta mapona yango. Papa, kola pambola yo. Merci papa nza pambola bino. Boko nyeko pumbalo kola basa bampongo, bokende soli ko. Papa sala programme naye nakoya matériel mobile koya. Tout ça a été au parler si le qu'on a profondeur, c'est le qu'on a bien et qu'on a des communautés. Kola pambola.